Ik ren. Zoals ik mijn leven lang al ren. Omdat mij ooit als kind is ingeprent dat lopen niet genoeg is. Daan, jij hebt geen zin om er iets over te vertellen? Nee, ik heb er nog niet zo zin. Zullen we even stoppen dan? Ja. Depressies en angstaanvallen verpesten nu alweer jarenlang mijn leven. Ik heb de oorzaak nooit buiten mezelf gezocht. Het zijn mijn eigen keuzes geweest. Maar is dat wel zo? Als ik eerlijk ben, voel ik toch die dwang van mijn vader. Ik probeer blijvertjes te maken. Dat is mijn vader. En die maken het niet voor de aapse reet. Dat moet een paar eeuwen meegaan. Kijk, hij kan er ook niks aan doen natuurlijk dat hij beroemd was. Dus dat kan ik hem niet kwalijk nemen. Dat doet wat met de kinderen. Daan, spring er eens af, Daan. Goed zo. Ik herinner me geen knuffel, ik herinner me geen trots. Wat vonden jullie van mijn vader? Een soort een regisseur van het leven om me heen. Heel dwingend, vond ik wel. Pak de microfoon eens, Daan. Peper en zout. Nee, geen zout. Wat branden in godsnaam zo? Kent u Daan en Ed? Een beetje. Maar hij zoekt zichzelf dan, hè? Ja, geschiedvervalsing gedaan, hè? Ik merk dat het invloed heeft op mijn dochter. Ik merk dat het haar fucking de rest van haar leven gaat... Ik zal nu dus eindelijk het gesprek met hem aan moeten gaan. Ook al is hij dood, aan deze confrontatie ontkomt hij niet...